Nooit te laat, heet die bundel. Met 45 zinnige, tussen haakjes eigenzinnige varianten op Boutens liefdesuur. Oh, zullen we nog wel weg? Ja. Wacht maar even tot hij er terug is. Ja. Liefdesuur, dat is een bekend gedicht van Boutens en wie? Ik zal van Boutens. PC. Dat is een dichter uit begin 20e eeuw. Klassicus ook. En ik zal. ik zal in elk geval het eerste strofe van het gedicht van Boutens voorlezen. Wat ik gedaan heb, dat is verder precies het gedicht volgen qua aantal regels, qua regellengte, qua meteren en qua rijm. En, maar ik heb daar dan een nieuwe tekst op geschreven. En ik zal. Ik zal eerst het gedicht van Boutens voorlezen en dan mijn eigen variant. Liefdesuur. Hoe laat is het aan de tijd? Het is de blanke dageraad. De diepe wei waar nog geen maaier gaat, staat van betouwde bloemen wit en geel. De zilveren stroom leidt als een zuivere straat weg in het nevellicht azuur. En morgens zingt het hart, de leeuwerik slaat uit zijn verdwaasde keel wijsheid die geen betracht en elk verstaat. Vreugd zonder maat, vreugd zonder duur. Hoe laat is het aan de tijd? Het is liefdesuur. Hoe laat is het aan de tijd? De zon genaakt de middagstee. In diepte door gloede luchtenzee smoort de akker onder het bare goud. De vonken sikkel snerpt door het droge graan. De schaduw krimpt terug in het hout. In hemel en in waterbaan geen wolken gaan. Alleen de wit doorzichte maan blijft louter in het blauwe hemelvuur. Hoe laat is het aan de tijd? Het is liefdesuur. Hoe laat is het aan de tijd? Het is de avond. In zijn rosse goud wordt schoon en oud der wereld dagenhel gezicht. Snel aan den hemel valt het water van het licht en al de windenstemmen komen vrij. De laatste wagen wankelt naar de schuur, de doden wenken aan den duisteren oostermuur en boven glans beloven westerse schans in groene hemelwei straalt Venus gouden aster open. Zo plotseling en puur. Hoe laat is dan de tijd? Het is liefdesuur. En dan loopt wat geconcentreerd de vaart, alsof daarbij een wereld voor hem opengaat. Hij denkt aan zijn geheime leeuw, door anderen ook wel aangeduid als apparaat, en raakt opnieuw zeer overstuur. Het is, weet hij, niet in een beste staat, gebroken knop aan een verwelkte steel. Sinds jaren bang voor de van hem verlangde daad. En tevergeefs hoopt hij dat zij het dit keer overslaat. Doven moet hij het in haar brandend vuur. Schiet je nog op? Ben je bereid? Het is liefdesuur. Hoe laat is het aan hun tijd? Ze naderen de beddenstee met baldakijn daarboven en een luchtenzee. Hij voelt zich ongelukkig en benauwd. Zijn deel maakt aanstalten om te gaan staan, maar kiest toch voor een oponthoud. Met felle kreten spoort ze hem dan aan. Hij kan het wel, zegt ze, kom aan. Maar wat hij ook probeert, het mag niet lukken. Weer slaat hij een pestfiguur en vraagt beschaamd, hoe laat is het aan de tijd? Hoe laat? Het is liefdesuur. Hoe laat is het aan de tijd? Het is avond.
In het harig kreupelhout ligt hij ter neer, vroeg oud en voor geen goud nog te bewegen tot zijn zure plicht. Hij heeft zich elk jaar één keer opgericht en onderging dat al als slavernij. Geschapen voor een eeuwige césuur verborg hij zich. Het was niet zijn natuur voor bedgeworstel warm te lopen. Hij is tevreden nu. Luilakkerij hoeft hij niet meer met schande te bekopen. Verlost is hij van liefdesdictatuur. Hoe laat is het aan de tijd? Het is eind avontuur. Gedichten geschreven. Ik heb zo'n maat of drie, 3,5, heb ik behoorlijk wat morfine moeten slikken vanwege een hernia, het Elisabeth ziekenhuis was niet al te snel, dus ik moest steeds wachten en ben steeds ernstiger. En uiteindelijk moest ik behoorlijk wat morfine slikken. Dus op een gegeven ogenblik ben ik onder invloed van die morfine ook gedichten gaan schrijven. En ik lees er eentje voor. Licht bedompte spriet, heet het. Licht bedompte spriet schiet in aardvarkens smoelwerk, waarin een polstok hoog jammer de mussenpoel in brand steekt. Paalstamelend kruipt immens gekropt die vierde lamstraal door pijpenhoog windbouw gezeven. Vannacht gekrenkte sport enkel kalamme shampoo drinkende kutbrulkikkers, bibberaars, klimt intens genietend wangzak, pepergedrilde superzanger, klootstralen en hoog gemekker tegen reken, puipen naar roze geknikkerde, slecht gesneden tapijt. Pijpers geknuffel in lakken, laken zakkende mijter mompelende geweldenaar, mummie metende zitapen, terwijl sloeberende reddingshaken en kroos gedoopte netelminnaars zich omdraaien en twistzieken naar bierschuim, schuimend getrekken bek van paddenstoel, pulkende bronkevers in gerep en strep, lepelende aureolen, slikkende jeneververs, blauwe mierkaak, vleugelige zeepstaken op druiphekken, hangende stipmengende kruidzagende beeldsnuffelaars en meetende kapok en oliewerf, zak en as, spleten tol. Langs wurgende vensterbank, pupillen in de brol slinkende gloot, glanzende schijfkaktus, imiterende clown, bakkende chauffeurs, installerende kwakzalvende zak aardappelen, de maakbaarheid cultus in slaap zingende meeloper, neet omhelzen. Klim op de schouder, ophalende asverzamelaar, rijdt op wielen de zangschaar naar het circuspaleis, vergrijst de hoop op een kraakkorrelende blauwpakmenger, hangt de metropoolspelden slikker uit, vervangt de polybridege slikker en steekt een zwaluw, zadelveer vervangende, beschieten vangende, drukbel verkopende kleptomaan aan, laat de stormzak aaiende drenkeling rusten, besmeert het gepiep van de conifeer, merel met mussenbril, jammer.